Mooi foto, mijn Esther. Ik schilder een stukje van het mooie Friese landschap hier en ik heb nog geen weggetje geschilderd. Dus ik ga nou een mooi weggetje schilderen met prachtige oude bomen erlangs. Wat ben je meer aan het doen? Wij hebben een schilderwieken, een boetenschilderwieken. Plein air heet dat, hè? En vanuit Hudde deze week, naar Wiekeries. En mensen komen van een dag of een week en die gaan je de prachtige landschap schilderen. Hier bij Veenwosterwal is machtig. Nou, ik probeer die leuke wilgenrozen een plek te geven tegen die bolle bomen erachter. En bent u bekend met het Friese landschap? Ja, ik ben niet ver van hier geboren. Ook al woon ik nou in Leusden. Maar ik ben in Buitenpost geboren. Dus ik kom hier graag. En wat gaat er uiteindelijk met het schilderij gebeuren? Met de schilderij? Nou, als ik er tevreden mee ben, dan hang ik het op.